De koning is weer weerom. Sven Kramer stiet in Boedapest voor de 5e keer in zijn carrière op de hoogste trede op een Europees kampioenschap. Ja, super. Dit heb ik nooit tocht. En zeker net toen ik 18 aan de broek kreeg op 400 meter, was dan uiteindelijk nog wel het toernooi naar die hoorn zetten, kerst super. In het voor is het nog onduidelijk hoe fier Sven Kramer eens is. Is hij wel de absolute topfavoriet? Of is dat onmogelijk? Haast 2 jaar had hij ommers geen grote allround toernooi in Rieden vanwege een slimme blessure. De eerste afstand, de 400 meter, is net goed. Kramer zijn tijd, zo'n 30, zo'n 20. En daarmee eindigt hij teleurstellend als 12e. De Europese titel liep het dan nog heel 4 voet. Nou, ik heb wel toch van, het wordt wel heel erg moeilijk. En natuurlijk heb ik een moment van, dit is te bot, dit is te volle. Maar Kramer neemt revanche op zijn favoriete afstand, de 5 kilometer. De tijd van Kramer is 6:31:82 en daarmee bloot hij zijn ploegenoot Jan Blokhuizen zo'n 5 seconden voor. Blokhuizen gaat na 2 afstanden vol onderleiding in het algemeen klassement. Op de tweede dag is de 1500 meter van Kramer indrukwekkend. Zijn 1:53:98 budget een nijbare record. Blokhuizen gaat nog wel onderleiding in het klassement, maar de efterstand van Kramer is nog maar een dikke seconde. De beslissing valt dus op de 10 kilometer. In het begin van de rit gaat het nog liek op, maar als Kramer heel mooi komt met een versnelling, met Jan Blokhuizen passen. Kramer finisht in tredje 45:04 en zo pakt hij met een soort machtsvertoon zijn 5e Europese titel. En na al dat blessureleed jouwt deze titel extra voldoening. Ik kan natuurlijk zwier in de shit zitten en ja, zo is het gewoon. En ik heb een heel jaar langs de kant staan en ja, dat is dan alleen maar super mooi dat ze weer omkomen kerst. En ik nog op een buitenbaan. West vroeger, in 2007, ik Europees kampioen werden best in Calalbo. Ja, nee, zeker. En ja, iedereen klaagt wel, maar uiteindelijk ik denk dat het nog best wel een heel eerlijk toernooi is. En ik heb de slag gewoon op de 400 meter. En uiteindelijk in een toernooi krijgt iedereen een keer het een keer wat minder en de andere keer weer wat mij. En uiteindelijk is het denk ik prima.